RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Hoi, ja, daar is al. Hi Kim, Hi Hans. hoe is het met jij? Ja, goed. Ja, Ik was goed. nog wel. Ik hoop ook dat het bloot. Ik hoorde alleen maar zitten te gaan en dan ging ik wel de gesprekken in met jij en dus hoe is het van alles dan, heb ik begrepen. Ja, klopt. Ja. Hoi. Hi. Hoe is het met Kim? Vorig jaar was direct toen mochten ze de Bouke te pakken gaan, weet ik nog? Ja, klopt. Dat klopt helemaal. We hebben Bouke inderdaad op een kruk gewoon te staan en dat af zitten natuurlijk. En dat was wel heel erg grappig, want die moet natuurlijk van alles weten hoe de make-up en dat soort dingen. Ja. En dat gaan we nou natuurlijk weer aan. Alleen nog Hans hier maar natuurlijk uitnodigen voor jou. En er moest natuurlijk ook wel wat zin worden. Dat is natuurlijk wel belangrijk. Wat bedenk je dan om te doen? Dus Nou, ik ben ik zou zeggen, begin maar vast. Ik heb wat broeken, heb ik dus nee, dat komt helemaal goed. Maar als me je al even vertellen, was het al even kost. Ja. Want doe best, doe maar, ga maar aan de slag. dat ga ik zeker dan. Ja. Ik reinig eerst het gezicht even gewoon bij een Dat is wel lotion. Ja. Juist. Want we gaan het met een mannen-make-up aan de gang. Gewoon Mannen. heel simpel. Dat is handig. Ja. Ik weet wat voor werkers er natuurlijk al je dos. Als de jongens vaak droog, let bij het. En als dan maar zo heel fit deze mast, Ja. is het soms ook wel handig dat ze gewoon toch de fit uitjust. En daarvoor kies ik natuurlijk altijd nog iets beetje make-up roeken. Maar ik zie er net zo fit uit momenteel. Ja, ze is er al hartstikke fit uit. Oké. Wat is nou op smieten trouwens? Ik ga nou eerst het gezicht even reinigen met een lotion. Oké, we gaan gewoon erop. En ik doe nou een heel iets beetje dagcrème op, want dat is natuurlijk altijd goed om de huid een beetje te hydrateren. Ja. Dus dat brengt nou even aan. Wat is met die bedrijfje? Hoe zeg je dat ik weer? Salon Arte de Bella. Arte del Bella, ja, die, klopt helemaal. Je gaat hartstikke goed. Want wat doe je al hier in dat bedrijfje? Wat ik al je doe, ik ben schoonheidsspecialiste, pedicure en nagelstiliste. Ik doe de fysici van bruidjes en dat soort dingen. Hairstyling ken ik ook doen. Dus, Nou, dat had ik wel nodig. dus meesten kunnen eigenlijk van top tot TNC's maar bij me komen. En ik werk je gemiddeld zo'n 38 tot 40 uur in de week. Dus ik ga het hartstikke mooi aan de gang. Hoe lang doe je dit al? Ik ben nou goed voor jou een heel jaar bezig. Voor jou een heel hier. En wat was er mee doen met dat bedrijfje uiteindelijk? Nou, ik wil het eigenlijk mooiste terugzetten. Ik zit nu nog boven op een slipkamer. Maar ik wil heel graag beneden een ruimte hebben. Nou, controle, wat pak je nou? Dat vind ik zo eng, hè? Ja. We beginnen even met een concealer. En een concealer brengt on onder de ogen. Dus vaak als zo donkere ogen hast of donkere kring onder de ogen. Als er een concealer broekt die krijgt iets lichter is. Dus Zoals die Bouke. als die een eigen huidskleur, dan ziet ze vat al heel fris uit. Oh, nou, dat klinkt wel broeken. Ja. Nou, kom maar op. Dus ik zal nou eens zien wat een goede kleur is om te broeken. Geen velreed, geen net een clowntje, gewoon. Nee, het ben gewoon huidskleuren, zeg maar. Dus. Oké. En daarvan. Maar ik kwam die les in het bos, hè? Ja, in Bosk, ja, klopt. Ja, daar komen ze overal, hè? Ik kom overal, dat klopt, ja. Wat wie dat doen? Daar heb ik ook met zo'n beetje omheen zien. Daar heb ik een make-up klus. En ik werk je samen met een fotograaf. Ja. En wij hingen toen op dat moment een shoot daar. Maar is je even voor die camera wezen? Ja. Dat vindt Bouke mooi, hè? Ik moet dit even zien, want ik wist vorige keer zo stellen dat ik de klas wezen moest. Nou, best het zelf. Joh, dat was de held, man. Hè? Ik moet omheen zien, hè? Ja, een beetje al. Nou, en ook is in principe al een beetje het verschilje. Maar de ene kant, deze kant is alweer een beetje donkerder. En deze kant is iets lichter. Dus het ziet er vaak al een stuk frisser uit. En daarvoor hoeft dus net een prutte te broeken. Maar vaak als er nou een beetje plakjes in het gezicht had, is dat ook altijd een voortwerkje. Maar dan wordt het misschien wel weer een beetje te bot. Oké, maar ben er nog een prutte man die dit al door, automatisch? Ik denk in de Randstad wordt het al wel een heel prutte ding. Maar hier in Friesland denk ik het eigenlijk nog net. Maar als een zanger, als een band. Beauty Case, ik weet niet, Kees, waar best? Kees. Best Kees? Ja, die kan wel wat make-up broeken. En die voor in Maastricht natuurlijk, hè. De Beauty Case die hit de gast natuurlijk. Hè. Ja. Ja. Nou, ik zal nou even een beetje naar de wenkbrauwen zien. Je zit een aantal hier en die stekken uit. Nou, dat lijkt natuurlijk ben er maar bij, hè? net helemaal netjes. Dus dan kiest hij vaak correct even omheen wasselje. En dan knipt correct even de lange jaren ertussenuit. Oh, nog weer Debbie en Louis. Ja, dat denk ik ook wel.
Debbie even uit deze, die is kapster en dat is mijn vrouw. En ja, die vindt het altijd het leukste. Nou, zie je, en dan kun je gewoon weer netjes in de farm borstelen. En dan ligt het ook netjes nevens de orenkant. Maar dat was wel beide kanten, hè? En net zei dat ik nou de hele... Ik liet nou eerst even het verschil zien natuurlijk, want dan haast ik wat om te zien. Ja, shirt thuis. Mooi, hè? Ja. Oké, en dan? Wat doen we dan? Nou, vooralsnog heel wat glimst. Ja. Dan is het gezicht ook nog even een beetje afpoederen. Dus dan wordt het gezicht weer een beetje matter. Mark, kom eens. Kist even komen. Even heel snel, Jetje. Zit haast niks in. En nog poetsen ze het erop, hè? Het is ongelooflijk. Oké. Nou. en voor de meesten die het natuurlijk dan nog heel bleek winnen, die kunnen altijd nog een beetje een bron erom brengen. Dat is toch nog een beetje kleur in het gezicht krijgt. Wauw. En dit is gewoon iets wat gewoon als mos zijn ik alle dagen op broeken kist. Nou, ik zal het ons kaffen van Bouke, helemaal goed. Hey, nog even over die bedrijfje, nog even heel snel. Want wat kost binnenkort nog dan? Haast nog leuke projecten? En waarvan kan meestal nog echt bij dij komen? Leuke project. Nou, op het moment eigenlijk net echt. Ik haast nog een PFS, werd ik nog steen in de Speaker Internaat. En nou ja, daar ging ik gewoon nagelslakken. Meestal kan ik gewoon bij mij zitten gaan. Ik verkeep een aantal dingen. En nou, voor de rest, ik ben van doel om eind van het jaar toch nog weer een paar cursussen te volgen. Om ik weer wat up-to-date te blijven. Ik op het gebied van make-up en van nagels en dat soort dingen. Daar interesseer ik me ook altijd voor. Ja, en daar blijf je natuurlijk ook weer een beetje bij. Hartstikke goed. En het meest nou denken van, hey, dit wil ik ook. En je wil ik uitlezen, hoe raar, hoe is het daar benadering? Nou, ze kunnen mij bellen op mijn telefoonnummer. 06 5 00 1. Die zetten we eronder. Ja. Is goed. En via de Facebook, Salon Arte de Belle, kun je me ook altijd een berichtje sturen. En ook via de mail. RTV NOF Zomerradio.